Tijdens de persconferentie die vandaag georganiseerd werd door de SWM, werd er aan de directeur van SWM, Clifton Linga, gevraagd wat het exacte nodige bedrag is om het waterprobleem waarbij er weinig of geen water uit de kraan komt, op te lossen. Verder werd gevraagd wanneer en als de marktconforme prijzen geïntroduceerd zullen worden aan de samenleving. Dat eerste gedeelte van die vraag heb ik niet zo goed begrepen, maar we zullen maar een antwoord geven. De heer Uwat heeft gesproken over het totaalbedrag dat we nodig hebben om de drinkwatervoorziening in Suriname veilig te stellen. Als het dat is, dan praten we over meer dan 300 miljoen US dollar dat er nodig is om de drinkwatervoorziening veilig te stellen. Nou, we hebben tijdens de tariefaanpassing hebben we dit aan de aandeelhouder gezegd, dat de tarieven gefaseerd doorgevoerd moeten worden, maar je hebt een gap. En we weten dat we door die gap onze eigen investering, vervangingsinvesteringen kunnen plegen, onderhoud zouden we ook niet kunnen plegen. Vandaar dat we die planning hebben gemaakt voor de overheid. Dat overheid, die moet daarin komen om ons die ondersteuning te geven. En ik wil niet praten voor de overheid, maar de organisatie SWM, wanneer we kijken naar onze organisatie, kijken we door een bepaald bril dat, een product kost 41 cent, 81 cent en wij streven ernaar om het 41, 81 te verkopen. Maar de aandeelhouder heeft twee problemen. Zij moeten ervoor zorgen dat die organisaties gezond draaien, maar de ene kant als samenleving nog verzuipt toe. En zoals u het heeft gezegd, wanneer u naar de kassa gaat van SWM en u krijgt de hoge rekening, dan gaat u gillen, maar dan is dat wat u heeft gekregen nog niet eens de kostprijs. En dat zijn de zaken waarmee de aandeelhouder zit. En een van de zaken dat we ook hebben besproken daar waarbij ze hebben gezegd, jullie moeten rekening houden als SWM, als je elke maand 100 SRD betaalde voor water, want zo kijken ze het. En we brengen het naar 41 SRD, 81 cent en dat was ongeveer 10 maal toch? Want we waren toen op 3 SRD zoveel toch? Dat betekent dat je 10 maal gaat betalen. En die persoon die 100 SRD betaalt, gaat direct 1000 SRD moet betalen. President van zeggen, vicepresident, dat is maar om een paar jaar aan die zin. We moeten het gefaseerd doorvoeren. En dat zijn de problemen waarmee de aandeelhouder zit. En ze moeten zien hoe ze het klaar moeten spelen om de gemeenschap te voorzien van water. En je dacht, maar de pompen Monico, ze hebben het behoorlijk moeilijk. Ik las een artikel een aantal maanden terug. In Nederland door COVID. 2200 bedrijven zijn failliet geraakt. In Suriname hoeveel bedrijven? Het zijn een aantal. Dat betekent dat er minder inkomen is voor de overheid wanneer we praten over het betalen van belastingen. En aan de ene kant moet de overheid de salarissen van de mensen omhoog brengen. En SWM komen subsidiëren. Dat mag je verzuipen. En dan moeten ze kijken hoe ze dat minder geld dat ze hebben, moeten verdelen over alle organisaties en zo. En wij als SWM tonen begrip, we begrijpen dat helemaal. En we vragen ook de Surinaamse samenleving voor tonen ook toe begrip. Het probleem lossen.